Er zijn 22 stemmen uitgebracht en komen overeen met het aantal aanwezige leden. We gaan beginnen met de heer Schorel. Het stembureau kan u mededelen dat er 19 stembriefjes behoorlijk zijn ingevuld en 3 blanco. Zestien personen voor de heer Schorel hebben gestemd, 3 personen blanco. 2 personen voor de heer Berghuis en 1 persoon voor Núñez Kega. De heer Schorel is hiermee benoemd tot wethouder. Mevrouw Salian. Het stembureau heeft gecontroleerd dat de stembriefjes behoorlijk zijn ingevuld. En het stembureau kan u mededelen dat 18 stembriefjes behoorlijk zijn ingevuld en 4 blanco. Het stembureau kan u mededelen dat de telling van de stemmen 15 personen hebben voorgestemd voor mevrouw Salian. 4 personen blanco, 2 personen de heer Berghuis en 1 persoon Núñez Kega. Mevrouw Salian is hiermee benoemd tot wethouder. De heer Sonet. Het stembureau heeft gecontroleerd dat de stembriefjes zijn ingevuld en het stembureau kan u mededelen dat 19 stembriefjes behoorlijk zijn ingevuld en 3 blanco. Het stembureau kan u mededelen dat na de telling van de stemmen 14 personen voor de heer Sonet hebben gestemd, 3 personen blanco, 2 personen heer Berghuis, 1 persoon Aad Schorel, 1 persoon de heer Van Inbegen en 1 persoon A. Schorel. De heer Sonet is hiermee benoemd tot wethouder. Last but not least, de heer Burgering. Stembureau heeft gecontroleerd dat de stembriefjes behoorlijk zijn ingevuld. En ik kan u vertellen dat 20 stembriefjes behoorlijk zijn ingevuld, maar van 2 blanco. Het stembureau kan u mededelen dat na het tellen van de stemmen 17 stemmen voor de heer Burgering hebben gestemd, 2 personen blanco, 1 persoon voor de heer Van Inbegen en 2 personen voor de heer Berghuis. En de heer Burgering is hiermee benoemd tot wethouder. Voorzitter, dank u wel. De eerste vraag of je de melding aanvaardt. De heer Schorl. Ja. Mevrouw Salian. Ja. De heer Sonet. Ja. De heer Burgering. Ja. Oké, dank u wel. Daarmee, met het laatste ja, heeft de Burgering automatisch ontslag genomen als raadslid. We gaan nu over tot de beëdiging van de wethouders. Ik verklaar dat ik om tot wethouder benoemd te worden, rechtstreeks nog middelijk, onder welke naam of welk voorwensel ook, enige gift of gunst heb gegeven of beloofd. Ik verklaar en beloof dat ik, om iets in de naam te doen of te laten, rechtstreeks onmiddellijk enig geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik beloof dat ik getrouw zal zijn aan de grondwet, dat ik de wetten zal nakomen en dat ik mijn plichten als wethouder naar eer en geweten zal vervullen. En dan vraag ik u, als ik uw naam noem, om te verklaren dat verklaar en beloof ik. De heer Schorl. Dat verklaar en beloof ik. Mevrouw Salignan. Dat verklaar en beloof ik. Is u het? Dat verklaar en beloof ik. En de Burgering. Dat verklaar en beloof ik. Dank u wel. Van harte gefeliciteerd.